In Oerlo werd afgelopen weekend het kermisseizoen afgetrapt. En traditiegetrouw is de maandag een drukke dag vol activiteiten. En Oerloze kermismaandag, dat is bij ons standaard dat wij 's ochtends om 11 uur beginnen met een eitje eten in de Linde, voorheen bij de Terp. En dan 's middags gaan de senioren jeu de boule. En de jongeren, de jeugd, die komen ook deze kant op om mee te jeu de boule. Die worden een beetje opgevoed door de senioren. En de kinderen van de basisschool, die komen vanuit de basisschool hier naartoe. En die gaan een kermistoernooi spelen. En we gaan dadelijk vanuit hier gaan we met de kinderen naar het kermisterrein. Daar gaan ze ook nog een paar spellen doen. En in overleg met de kermisexploitant mogen de kinderen ook allemaal ballen gooien. Niet voor een prijs, maar gewoon voor de lol. En daarna, er staan er al een paar te luisteren rondom me heen. Maar daarna krijgen de kinderen allemaal nog een gratis attractiekaartje. Zodat ze allemaal al gratis in een attractie mogen. En dan gaan we met snel naar de Linde. En dan krijgen alle kinderen namens de Dorpsstraat nog gratis pannenkoeken. Ja, ruim 70 kinderen. Ja, hoe organiseer je zoiets? Nou goed, we organiseren het als kermissie, als commissie onder de Dorpsstraat. En in die commissie zit een afvaardiging van het gemeenschapshuis, van de SOS, van de senioren Oerlo, een paar dorpsbewoners, afvaardiging van de Dorpsstraat en van de basisschool. Zitten er samen in die organisatie. En op die manier kun je dus heel veel activiteiten samen goed organiseren. Ja, de eerste kermis ook van de vernieuwde Linde. Ja, hoe bevalt het daar? Ja, super. Ja, zo is OJC Watjang, die hebben een geweldig programma neergezet. Die hebben vrijdag en zaterdag volle bak gehad. En gisteren is de bierkantus geweest, georganiseerd door de nieuwe activiteitencommissie van de Linde. En ja, die hebben ook een superfeestje ervan gemaakt. Nou, we zijn heel trots op de jeugd, hoe dat zij echt de kermis ook mee in leven houden op deze manier. Ja. Ja, mooi. En de spellen die gaan dadelijk komen tot een einde. En dan ga je nog een rondje maken op de kermis met z'n allen. Ja, hoe bevalt de kermis? Het is nu al de derde dag. Ja, nee, ook heel erg goed. We hebben dit jaar natuurlijk de uitdaging gehad dat we de kermis niet meer dicht bij het café hebben staan. Dus vroeger gingen wij met onze kinderen op het terras zitten. We gaven ze een muntje voor de draaimolen of voor de botsouts en ze kwamen weer terug. De ouders hebben dit jaar een iets andere uitdaging om het te combineren. Maar in overleg met Willy van Ster Events is het eigenlijk prima op deze manier opgelost. En volgend jaar gaan we kijken of we die verbinding nog iets beter kunnen maken. Maar eigenlijk eerste jaar is toch even proeven, samenzoeken en het plan straks weer iets verder oppoetsen. Maar het bevalt tot nu toe prima.